Maar die zei ze met die been wordt sowieso omvallen. Ja, 100%. Zijn dat echt? En als die valt, dan gaat het dwarsbeen door de rug nemen. Godverdomme. Dus eigenlijk kan we er vanuit gaan dat die niks hulp lukt. Dat ik het uitsteken. Geweldig. Dit is hier een BMW, hè? Hier ergens naast het huis. We houden nou daar, denk ik. En die staat op het punt van omvallen. En ook in de handhaving benauwd. Dat wie dan ook gevaren. En dat moeten we niet hebben natuurlijk. Precies, dus misschien is het veiliger dat je aan de kant van een pand gaat of zo. Nou, hoi. Nou, doe je, hè? Bedankt. Nou, de handhaving gaat sprutsen. Ja. En als de handhaving wat zei, dan mag er naar luisteren, hè? Geweldig. Nou, goeiedag, je zei. De BMW bij ons kantoor die is alvast omwaaid. Nou, het is nog niet opgevallen, maar ik kan me heel goed voorstellen dat het wel zou kunnen gaan gebeuren. En dan waarschijnlijk flikkert hij dan op een of ander hokje van jullie. En op een paar auto's die er staan. Wat verdikkie. Oh, ja. Het hokje wordt achter. Het hokje is wel de vrouw door hier krijgen. Nou, dat gaat niet. Ja, wat zijn we hier? Ja, wat zijn bliksem. Nou. Nou Bart, wie dat we daar ondersteuning krijgen. Geweldig. Dan mag ik wel even achter het speelbeeld denk ik. Dus even zien hoe het bij de BMW heen leidt, maar ze had hier afzetten zo wel. Net als de bomman gaat er zeker omvallen. De vraag is een beetje wanneer, maar want mijn fiets die stuurt hier nou nog in het skorken hier, onder die beheer. Dus we worden die veilig dood. Ah, mooi warm op boord te zetten. Mooi weer om op de boot te zetten. Mooi weer om op de boot te zetten. Jazeker. Ja. Genieten er een beetje van? Ja, enorm. Ja. Een heleboel boten die moesten weg vanwege die takken. Oké. Die liggen allemaal daar nou. Die havenmeester die let geweldig goed op. Nou, de vraag vanzelfs, maar even naar boven dag. Maar als je gewoon normaal doet, is helemaal niks aan de hand. Dan kun je helemaal op het dak komen en heb je fantastisch zicht over Storbach te Friesland. Dat kan gewoon dus. Ik kies gewoon de toer op, maar het bloot ook gewoon op eigen risico. Ik wil eerlijk zeggen, het vol meer wie je bovenop wachten. Maar nou, het is vooral heel vlagerige wind, had ik het idee. Dus het komt echt mij vlagen. Geweldig. Ja, Dat is schrikken. Ja, nou, het was eigenlijk schrikken van degene die gewoon een doffe klap in de keuken. Ja, dan is hij al weg. Is hij nou preventief omgehaald of is hij zelf omgevallen? Nee. Oké. Ik ben echt een gedupeerde boken. Ja, weg, dat is zo. Ik kan mijn kantoor zitten daar, hè? Als zit die kantoor daar? Ja, joh. En mijn fiets zit in het hokje daar, maar ik weet die is plat hoor. Nee. Die andere boom die is net ook omgegaan. Ja. Omdat die omgegaan is, dus nog meer. Die viel ook nog op mijn dak daar, maar toen ging het hele hokje is meegegaan. Ja? Het hokje is niks meer veranderd. Ja, serieus. Nee, ga maar kijken. Dat is die fiets niet, hè? Ja, een fiets. Laat maar kijken, laat maar kijken. Dat is straf dan. Geweldig. Zo, nou. Deze hier is dus BM1, die gaan ze preventief de grommen. BM2 is dus zelfs omwaaid. Nou, dan ben je aardig gewoon het ontzagen in West. En dan over zelfs het spannende moment. In de fiets nog hier. Vond je het een leuke video? Door een toem omheen. Als meer zijn van de Frieske vlogger, abonneer je dan door op de abonneerknop te drukken. Geweldig.